begint alweer weer vrij formatie? Dat vind ik een kutvraag, dat weet ik ook niet. Ik wil gewoon kaatsen. Het kaatsen voor mij is zelf prima. Voor de rest meer verwacht, nee. Het wie de meest spraakmeidje in de oerstap in het keertsen. Rick Minnesma die het in het parcours van PC-winners Gabian van Popta vervangt. Snijn keerts Minnesma voor het eerst met zijn nieuwe maten Menno van Swieten en Tjisse Steenstra. Hoe is het met de zenuwen, Rick? Die heb ik niet. Hast je net? Nee, nooit gehad. Maar het is de eerste wedstrijd, maar een nieuw parcours. Ja, maar veel getraind, dus nee, zenuw heb ik niet. Minnesma is nog maar 20 jaar en stief vorig jaar al in de finale van de PC. Doe van wat notie maten binnen. Maar Minnesma liet hem sjen onder de opslag en in het perk. Na die PC benaderen er Van Swieten en Steenstra. Ik vraag hun en ik hoop dat ze ja zeggen. En toen ze ja zeiden, toen was ik blij natuurlijk. Omdat ik afgelopen jaar heel vaak tegen hun gekaatst heb. En voor mij maar 1 of 2 keer heb gewonnen. En tegen wie je niet graag wil kaatsen, moet je meekaatsen. Zij jongens zijn sterk binnen, zij veel talent hebben, zij veel potentie hebben en op alle fronten. Gepaard dat iedereen eigenlijk wel mooi omkeert voelt, althans iedereen, een groot aantal. Ja, dat maakt het gewoon dat ik een bij een oor houden wil en jezelf verbeteren kunnen, zeg maar. Nou, ik denk dat het een allrounder is. Dat zeer zeker. Een fijne vent, leuke jongen en potentie. Die wil wat stof opwaaien, hè, Verlinie? Ja, klopt. Ja, zeker gebeurt dat. Hier zijn zoveel hier, denk ik, in de hoofdklasse is zijn move, denk ik. En dat stof dat bedarret ik wel weer ergens op een groen. De mast wel wat verrooien, want laten we het zo zeggen, Minnesma is in het veld net op zijn moelen vallen. Vorig seizoen in Dokkum giet nevens vrouw Dauma Samal dat ze hem erop onsprutsen had. Doet er na een verlierspartij op de tribune zitten hier. Ik zei, kun je eens even. Ze kon door zijn bebeppen. Naar de kamer om. Ik zei, dit had helemaal niet nodig. Ik zei, du bent echt een topatleet. En ik zei, maar du doet samen en heel wies. Ja, maar ik kan niet tegen onrecht. Nou, ik zei, dat is volwassen worden. Dat mag je maar eens accepteren. Maar ik zei, je moest ophouden met het rare gedrag. Gewoon in ding doen. Dan is het hartstikke goed. Best een hele sportman. Nou, en na de tijd ben we vriendjes. Hij komt altijd even dag zeggen en zei, nou, dat vind ik leuk. Ik vind dat zelf wel meevallen hoeveel ik praat. Alleen ik vind wel, ja, als iemand anders tegen me praat, ja, dan soms maakt het me beter en dan ben ik gewoon extra gemotiveerd. En dan, ik heb mijn woordje altijd wel klaar. Jongleven is er zo bovenop, maar volgens mij is hij vrij rustig in het perk. Ja. In het veld. Ja, dat me mooi in. Ja. Ik denk dat wij dat wel nodig hebben, want wij doen het wat minder. Misschien is hij er juist wel een man voor om dat te doen. Het is net het enige wat de omsteen is van Minnesma. Want het giet er bij het naaie parcours een stik serieuzer rond als dat er wend wie. Ja, normaal is dat even wat anders bij mij. Ik begin vaak 2 keer van tevoren. 2 trainingen met mijn vader samen. En nou was het even wat anders, maar ik sta er nu wel fitter op dan vorig jaar op het begin. Dus ik heb er wel baat bij. Maar gewoon wij begonnen zo even 2 keer voor het seizoen en nou? Nou, ik denk dat nou wel richting 30, 40 keer. Ja, veel vaker. Gewoon wekelijks 2, 3 keer. Ja, voorheen was het even 1 of 2 keer even bal slaan. En het was ik ook fit en ja, dit is beter. De eerste omloop van de vrije formatiepartij in Fransje komt Minnesma met zijn maten moeisem terug. Maar ze winnen wel. Sjocht Ekheid Simon Minnesma. Ja, we hadden altijd wel even een eercontact. Dat is eigenlijk vanuit de jeugd is dat eigenlijk al een beetje ontstaan. En vaak maar de keer wel altijd wel een beetje wat sturen van iets minder voor dan platte ballen of wat dan ik maar. En dat vindt hij fijn en nou goed, dat verbetert dan natuurlijk. Ja, het is van jongens af aan dat het gewoon hij zit altijd langs de lijn. Elke bal die ik sla, onbewust. Ik kijk er altijd even naar. Wat kan ik beter doen? Ja, we hebben een oogcontact ook al genoeg. En na de wedstrijd hebben we het er even over. En gisteravond hebben we het er even over. Ja, dat is gewoon normaal geworden voor ons. Dus ja, het helpt me wel, denk ik. Want ik weet ook niet anders. Dus. Die slacht hem mooi. Ja, en daar is er. Heel verrassend toch nog. Simon Minnesma slacht hem dan binnen op 6 gelijk. Hij heet Simon Minnesma, wie een succesvol keertse en waar bij zijn PC-winst in 1994 zelfs uitroepen ta kening. Ja, natuurlijk is dat een inspiratie. Dat is hartstikke mooi en dat wil ik ook heel graag bereiken, wat hij bereikt heeft daarin. En ik wil hem ook heel graag voorbij in punten. Dat is ook wel mijn doel. Nee, natuurlijk. En ik heb er hartstikke goede hulp aan, dus hartstikke mooi dat hij er altijd is. Nou, het alles binnen de jeugd het er won. En het wie vaak ik wil dat hij de karel ook moest.
De apen trots natuurlijk wat hij doet. Hè? Op die leeftijd wat hij presteert heeft en wat hij doet. Ja, dat is dat kan alleen maar glutskebeze. Snij zit er liekwols nog wat zon in de motor bij Van Swieten, Steenstra en Minnesma. Want het te klopje parcours gaat er in de tweede omloop uit in het parcours van Johan Sipma. En dan komt het fanatisme van Minnesma weer even boppen. Hoe koel dit, Rick? Nou ja, dat zul zien niet. Ja, nee, we waren beter. Johan sloeg best op en wij waren iets minder. Hier is er meer van verwachten op zo'n eerste dag. Begint alweer weer vrij formatie. Dat vind ik een kutvraag, dat natuurlijk niet. Ik wil gewoon kaatsen. Het kaatsen voor mij ging zelf prima. Voor de rest meer verwacht, nee. Kies er dan vrede mee hassen van zij wint beter, dus oké. Ja, de eerste 5 minuten niet, maar dat straks wel. Jongens sloeg gewoon heel hartstikke goed op, dus verdiend gewonnen. Ja. Nou, wie kan weer een kans, joh. Zo is het.